Je hebt die schatkaart hier, hè? Je hebt hem gevonden. En die schatkaart heeft me hierheen gevoerd. Hier moet een schat zijn met heel veel groot, hè? Dat is niet... Hè? Wat is dat dan? Waar is dat dan? Waar kom jij dan vandaan? Wie ben jij dan? Hij is weg. Hoe kan dat dan? Hij is weg, hè? Dan moet ik even kijken waar die is. Wat een raar gedoe. Wat is nou aan de hand? Wat is dat dan? Hoe kan dat nou? Dat is dat niet normaal? Hoe kom jij dan vandaan? Wat is aan de hand? Wat is dat dan? Die is weg. Hoe kan dat nou? Dat is toch niet normaal? Waar is die gebleven? Wat is dat nou voor een rare plek? Wat is dat dan? Dat is toch niet normaal dit? Is dat een hand hier? Wat is dat niet normaal, hè? Wat is dat? Dat is toch niet normaal? Wat raar? Wat is er aan de hand? Wat is dat dan? Wat is dat dan? Wat raar, hè? Wat raar? Wat is er aan de hand hier, hè? Die jongen was hier. Nou is hij opeens weg. Dat is niet normaal, hè? Maar ik wil die schat hebben. Ik wil die schat wil ik hebben, hè? Daar zit heel veel geld in. Ik heb zo'n schulden bij de bank. En ik heb een beetje geld nodig. Maar die rare jongen, hè? Misschien was dat alleen maar inbeelding. Misschien was dat niet echt. Dan moet ik maar nog een keer kijken wat ik kan doen. Daarachter. Waarschijnlijk staat daar. Daar is waarschijnlijk die schatkist begraven, hè? Dan ga ik daar naartoe. Ja, daar is die schatkaart, hè? Dan moet ik even kijken. Dan moet ik links. Aha, hier om de hoek. En daar is die schat begraven, hè? Dan moet ik even gaan. Zo. Wat is dat dan? Wie staat daar dan? Daar is hij weer, die rare jongen. Nou is hij weer weg, hè? Die is weer weg. Wat is dat voor een raar gedoe? Wat is dat voor een jongen? Wat wil die? Wat is een raar gedoe? Wat is dat met een jongetje dat geen keer verdwijnt? Dat is toch niet normaal? Wat is dat voor een raar gedoe? Wat is dat dan? Is dat dan? Wil je mijn schat stelen? Wacht maar op! Wat wil jij? Ik zal jou iemand dat zeggen! Wat verdoen! Ik zal jou even pakken! Wat is dat dan? Wat is dat? Wat is die weg? Hoe kan dat nou? Ik vind het een beetje raar, hoor. Ik ga weg hier! Die deur is dicht! Je komt hier niet meer weg! Wat is dat dan? Wat ben jij dan? Wat is dat? Hij is alweer weg, hè? Wat is dat voor een rare man? Die iedere keer verdwijnt en weer terugkomt. Hij bent toch geen wraaknemer, man? Ik heb toch nog niets gestolen? Ik ben toch alleen maar een arme man? Ik heb nog niet maar een beetje geld nodig voor de verzekering. Ja. Ik ga even kijken. Is dat voor een rare man? Wat een... Hé, daar is het geld. Daar is de schat. Daar is het schat. Ja, dat is het geld. Het geld. Daar kan ik mijn bank van afbetalen, hè. En de verzekering. Oh, dan ga ik nou pakken dat geld. Dan ben ik rijk. Wat? Wat was dat dan? Mijn geld, daar blijf je van af! Ja, maar ik wil er mijn schulden van betalen. En ik heb zoveel schuld bij de bank. En ik moet nog andere dingen ook nog betalen. Ja, dat is dus mijn geld. Ja. En daar blijf je van af. Ik pak het toch. Nee, echt blijven. Geld toch? En dan heb ik dringend nodig het geld. En heb ik heel dringend nodig.